Hoi, goeiedag. Ik ben Sander Bos. Ik heb ook gitaarles leren spelen in 7 dagen. Ik weet dat veel mensen naar op zoek zijn, vandaar heb ik even dit filmpje ingesproken. En de link erbij geplaatst waar ik mijn gitaarles heb gevolgd. In 7 dagen kun je online gitaar leren spelen. Het is me aardig gelukt, hoewel ik moet nog wel erg veel oefenen. Als je op deze onderstaande link klikt, kom je op een website terecht. Die ik ook gevonden heb. Je krijgt ook de eerste les gratis, dus je kan eigenlijk gelijk beginnen. Ik geloof dat die 60 euro kost of zo, moet je maar even kijken. En dan kun je in 7 dagen word je stap voor stap begeleid hoe je gitaar moet leren spelen. Dat kun je lekker thuis op de bank doen, dat heb ik ook gedaan. Ik heb geen tijd om naar zo'n club of school te gaan of met mensen thuis te oefenen. Dus wanneer ik tijd had, klikte ik eventjes de site aan en ik kon gewoon lekker mijn ding doen op mijn eigen tempo. Super, dus klik even hier op die link en kom je op die site en wie weet ga je er ook gebruik van maken. Oké, succes. Hoi.